Ya sabi pedelu today, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pedelu today, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct here. Pedelu today, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pedelu today, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Kintaki. mane polio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Ja, goedemiddag. We balen alles maar wat mooi sujodi. Tide na today woko 24 augustus 2021. Ja. En natuurlijk hoe de zo baka voor presenteer je een nieuwe aflevering voor Kintaki. Zo hebben we allemaal een na Kintaki ja. Protestactie. Utaki ubo reactie tap beelden die kon vorige week vrij. Hooghart aan AVP, beelden voor Bernard Dorp. Isabi, dus alarisande kisho aandacht. Regering ook kies money voor IDB in de komende 3 jaar. Dan merk 500 zoveel miljoen ja, aan ondersteuning die projecten. Dat die regering overeen en daarnaast de man wat betreft naar herschikking voor de money die den pay de aannemers dat zitten we vast ook toe de aannemers kan go baka aan de slag herschikking aan ding tako de China India moet rondaf ook doen. En aan la desanya dan regering moet kiezen wat ademruimte. Welkom aan je Kintaki aan Bagli 99.7 Audi Guinala CPT associé en Nakido. Ude ook toe tapa buku. Ja, gewoon associé TV dat je volgt wie. En natuurlijk hoe jij je herhaling tapa 8.5. Uitzending van Kintaki voor SD. Later op de middag. Kan je rond 5:30. Ja. Dan audio beeldbuis. Omdat vanwege technische zaken. Ja, bemang die man niet begrijpt. Dus hou dat even in de gaten. Gides maar die volg je ook toe. Tapu ATV. Even ons aan de meko sabi 8788547. 8788547. En natuurlijk je kan bel in waar nodig. Tapa 4858. 485871. Faigo, Suriname. Alasani. Shuti. Ja. Ja, bio piki wata ya inacha neki. Dat je ervan houden. Vooral te taki sofu. Dan imedingi genoeg. Sorry. En daarnaast ade tenje kong da wansan dim holy fast taki imdingi genoeg wata indingi genoeg wata fu man solo gutaki I holy na a body boom in the sense that a wata jabi van odo dat hij kiesje 30 minuten na 1 uur. Mijn belang aan deze Olivia Domini. En dat we takken even deze Domini na verrekenen. Naar deze voor Marowijnen Zuidwest. Ja. En Zuidwest. Dan weet ik ja Mongo en omgeving. Isabi de Conde a Kotika a la DPSD. Dus dat is een werkgebied voor ADC ja zo. Koluko voor Belling. Gelijk naar Bigiva uitzenden ja. Ja, dus dat gaan we doen. Ja, zijn terug. Ja. Koluko voor Belling ADC en dan komen we zo meteen op de andere zaken die
hol na aan nieuws bezig. De afgelopen dagen. Ja. Koluku. Even ik zie deze aan de telefoon. 14 na 1 uur. Kinta kya nga bagili. Ai ni yo sukamba. Ai ni yo wagi. Wisi peide. Ai committee tjanda. En natuurlijk, ik heb bericht u. Tapa 8788547. 8788547. DC Olivia Domini. Goedemiddag. Faigo DC. Ide live tapa radio anga bagili associé. Ja, ben je verwacht met een ik kon snel toe misie. Oh ja, inderdaad. Oké, ja, maar probleem hadden. Oké, ija posisi toch? Trouwens, je lobby jij in je veld, dat kan toch ide? No, mi idea veld, ama direct veld, maar mij jij niet kan toch. Oké. Ja, dat is het toch. Ja, man die lobby aan veld. Trouwens, van Sabi ook te normaal, los voor deze. Je lobby aan beweging, hè, man stompie. Ja, zeker. Dat is maar dat hij gaat zo toe zie bepaalde maar de iemand tampi de met dusa die positieve dingen. Ja, maar het is niet voor doen dat je de pie. Maar fai gwa deze, I want today. Hai go mooi bagili, hai go mooi. Fout ataki. Ala kan nou man go eke faye wani. Maar I go naar omstandigheden, I go savi. Ja. Ja. A district PU abi a verantwoord toeving. Co-action zo va ontwikkelen waka of va de plannen die is zetten uit fai gwa de pisitolide. Oké. Zou pooi staan de binnen bereik. Dan we vertellen den dati. Ja toch? Wat de ontwikkeling betreft. Una aussi de klagen naar motaki monya de maar zij pooi dat je bij doet. Want dan no ja. We bezig aan aki voor mongo. Den goto isabi di mi best don pas. Nou be kiala den goto kaba maar wan goto na itau popo Ja. Dus no de bezig kiala den goto baka ala den goto voor him mongo. Den do voor Santenburg si de werknemers tegen zijn kampu ala den goto ape uki ala kaba. No usaka kwa undo se di se u begin kaba anga den dorp no oki Bernard dorp Juliana dorp Mungo dorp anga hi omgeving di se. Ja. Dat is nou ook zou de bezig hangen no. En dan ja. Na den goto wa weki in de velden isabitaki bagili Mungo na wa busu pesi a moment die fica in wapiki sato pisi yuso da tapute bijna ageibe kinia one day. Ja. Maar dat we bezig omdat we abi meneer Kaitu abu wan tractor wan dingen wan machine nga wan maibalk dan anga machine pe u de bezig ekin no. We zien de velden, de terreinen. Zoals een agandi dat also op het terrein vinden, de voetbalveld, alle PCP op adetakin naar land moet onderhouding, dan we maken moeite voor kiezen. Want man doet alles aan one day, maar stap voor stap dat we doen zo te zijn. Wie kan dat bij de vraag voor mij? Want persoonlijk, bijvoorbeeld de PSG top 30 en alle die zijn de laatste lezen die een beetje mongo. Hoe de bezig hangen de PSG. Ja. Laatst, ik begrijp, minister voor Justitie en Politie bij mij kwam tussen stoppen, heb ik weer richting Galibi. Zou het belangrijk zijn die hanging? Ken je pakje zo'n beetje? Oké, bagili, mianga minister Taki. O taki over afeit taki de school toe ja de onderbemand. Ja toch, una school toe zei.
Una bis ko tu sai na pisuata ya aini mongoyaso. Dus voor actie miang taki fa punt dati. En voor sai no na bis ko tu sai pesha de ko den ko tu tang. Maar no ke fa we taki ya da a minister de bezig EU wou ya no. Ja, me. A de bezig EU wou ya no. Bijna alles aan die zeker kaba. En also apeno gambi yo sa anawa ho geneut abi lok tu anga ondose. Dan aka accommodeer 60 skotu man. Oh, voor futang je bedoelt? Ja, futang. Oké. Futang. En dan anga sam dati a minister de bezig no. Dus ja, de so fara anga a huurder, a eigenaar falso. De mooi fara kabanga de gesprekken. En te jo rond as, dat de mogelijk taki ook aan te kijken 60 spoten voor kon versterk a politieapparaat na Mongoyaso. En utaki ook toe over Luko Abekwa News, a wiki di passa over den boy sai kai den sefi gang. So? Ja. Dat je abi santen, je abu een groep boyape, pikin boy de kai den sefi gang. Dat je abi petondo ook to abu een groep de kai den sefi gang. Dat te den to gang ya committee, dat de fetang ade sefi ang ala so tu sanyanga ho, ang ala so tu sani. Maar dan, wat stop mo kona sam dati, omdat december, toen je best do so lang aite. Nee, mi de fusta so sani, awaf de mabe kongi aklah tape, taki de boye fetanga de ta boye fetanga de do fien. Oké, maar asam best stop, ni o stop, waarvan ano stop, eke trade baka den bigi baka gang teto tegen gang santen. So, okay. En de feti awiki di pasa baka pe abeko aini news en da mitaki nei want tere feti toch ba gili de nai gendo de nai gogi aangifte skoto. Te ki voor imu gewata. Als men niet op de hoogte is dat zoiets ergens plaatsvindt, dan kan men niet optreden, toch? Ja, precies. Maar wanneer die jongens steden de effecten de sefi anga nefi anga ho, dat de kia takin letje de fetjape, de nai gogi aangifte. En de ouders ook toe, de fout bezig. Die ouders gaan ook geen aangifte doen bij de politie. De politie weet het niet. Ze kunnen het via horen, maar als niemand aangifte gaan doen, dat man pakken staat al zodanig aan, toch? Oké, even de jouw aanvetje, jouw aanvetje, wist maar kon die aangifte. Dat de taak naar voor rukken uit, dat de go lukken zij passen. Dat de go onderzoeken zaak. Zo, maar de ouders voor de piking, de voor petondo, wa oma, ay kweke den gran piking, dat de behoren tot dat zogenaamde gang voor peto. Isabi? Maar samia denki den boy fu peito de mosa fu afeti na de lufu santen eerder bijanga afeti. Maar na sem famio na de peito no sama di kota mungo a santen na de boy fu den ko forum gen tegen de tapeito no boyaso. Ja, maar koti mofu deze, maar de duidelijk sana onderliggende reden na voor wansanya de feti of na gandi tobi of saning. Die de feti trade na den dufu santen fal de dufu peito aan nalbina. Fasa ni waka mi kai de ouders kom yanga bepalen voor de ouders taki kaba. Nee, mi kai de ouders fu a boy di go feti a wiki di pasa na albina anga de tawa fu petondo. Nee, di mi aksi ma taki sana problem. Nya taki den boy fu peto mi ai sabi wai kai nen toch? Den boy fu peto a December den bespoiti
awan voor den boy fianga big boss. Ma sente baka December anofosi a boy fie miti den boy ape baka na albina ne afeti opo baka fire bigi baka. Ma no samie fene samie teke a order na kwala mi akshe mi taki di boy be kwa uswa December. Efa sani be mu stop. Da ja kwa usu ja taigi taki mama despoiti mianga big boss. Da you tak no weke mama da you mu gona ata ma want a minderjarigen 17 18 jarigen da you be mu gona ata ma da you legge uit taki we luku auma ya na so a boy fi spoiti mi boyanga big boss da utuga sama bio pake aan ma you eke mama di you boy kwausu ye taki despoiti anga big boss ne i ataki na wansani. Dus dat we ontdekken, Sanja Kabaite nee, na veti di veti thuis, die heeft December, asan de begin. Maar te amma, be benader ata, ma fu jakla, voor de beluke ke mama, da de be losa atori samen op, daar zijn ja of in de pesi motor van december tot augustus. Isabio langa. Dus dat we ja niet atude. Die wa pakken aan, nee isi a konsofara. Oké, maar mianga de ouders taki, mianga wanto voor de ouders, die mikai ja direct mikai den ja nieuws ko in de publiciteit, a wiki sampasa, direct atade, je mikai de makon, wanto voor de ma, mi afenya la de maite, mam de bezig geregistreerd ding, dan je confronteer ding. Toch? De ouders voor de pika peito, anga de ouders voor de pika santen. Ado wan you pe wan stop mo fende pe, omdat de pike bo ya oki den sevi, da otakyo wabe sabita kia so farabio kon. Maar omdat we pakken aan, dus no, mi de bezig, ik burgermoeder, ik pak zaak dat hij aan, pe mi kai bepaalde, en voor de ouders gewoon kan mi confronteren. Mi accident dat mi je boy ogi, santen, mi je den boy fi de kakeli, faye do ngaden, faye takya ngaden, ye sabi pedende, ala you fa day one minderjarige, you boy, ala you musabi piade. Ataki den boy stotu. Mi taki nee. Apiki di meke inoka kotai gim taki stotu gi a follow asenete a gonyo swete. Inoka kotai gim dati. Umu taki mo anga de picking. En imu sabi ini you fa day pay you picking day. Imu sabi anga stotu groep vrienden. You piki e trek op sane vrienden kring. Imu wani sabi omdat de piki de piki na fa a winter to. De piki ala de adwa mato e yeke mama a warda fu you leki mama na te you egi you piki a juiste opvoeding na te you e sorgu tak you piki sibia usu wa minderjarige piki na go boko dia stati pe ya sabi ko da ko tai tak mama de spoiti nga big boss you tak eke mama so langa a piki de minderjarig na you if a doan sani akomoto voor you na omdat inai ja juist opvoeding inai lukwen en inai taki na afashanging. Dus menga de ouders ja utaki en mi de bezig registreer alla de ouders voor de boy sai kaiden se fi gang because je sana word gang. Ja. De nai fus dan sa de do. De omroep de tot orde. Ja, sana een rol voor school to no aini en je tak aan de ouders, maar me bedoel ook to de jongeren sang. Doe de sang een tak aan de toch? Saya tak sang herhaal gimba. Mitaki sana een rol voor school to, maar ook to sang we doen aan de boy die emeke de schuldig na de vechtpartij. Oké. De school die mi kai de ma kwa menga de school toe. Menga de school toe takanga de ma. Ja, school toe be daarbij. If me vende de een foto van big manier, me sende de ngiu. Me keisi voor setting bede. Dan de school toe be daarbij ook toe. En de school toe gi aan. En de ma teki ook toe. De gi aan taki de ma te wansani pasa. De na go gi door. Oké, awan voor de ma be go gi wel aangifte. Maar die de school toe go onderzoeken zaak. Dat de be suku wan getuigen. Maar isa sai pasa ba gili. Te wan feti te den boy feti. Dat de school toe door. Dat de school toe mo wan PCP. De wan startpunt to. De kan begin wa onderzoek to.
Maar na bia 100 sama jape na wansa masabi sampa sa terwijl de jape jape chefeti. Ja, ik zie die zin ja, sabi. Ja, ik zie die zin ja, zie. Dus de scout even de scout af en de wan getuigen. Dan asag no ma waka ke fam waka. Je begrijpt sami takito. Ja. De scout de bezig ook toe anga ding. Na sambe tagi kataki. Na la fu de insani je pasade gogi aangifte. En te jagi aangifte dat de scout asabi ook toe. Maar de scout de bezig. Met de bezig in samenwerking anga agent, anga inspecteur Kia. Want in een inspecteur, in een buurtmanager voor geheel Sanaan, toch? Oké, dan moet je ook toe bezig gaan gaan, want heb je ervaring. Van mij dat je registreert de ouders, ja, die elkaar de ouders komen bijeen, dan moet je nodig inspecteur Kia ook toe uit, make je ook dat je aan de ouders, ja. Oké, ten aanzien van punt dat je de boys en make de schuldig naar de dader, ja, de one dader, ja. Bakatem dat je aan de ma, dat want daar de wan vervolg gesprek of in de PC, pe de ma die nga de betaka pe ala de mo kwanga de boy voeding. Ja. Dat de kwanga de boy voeding. Nee, me taki dan ik fa wan man die de deskundig tapa gebied dat die inspecteur Kia, dan me nodig je uit de scout ja ode ook toe erbij. En dat de ko anga de boy voeding me ko leg de uit dan moet passen van moet pak de boy aan voor de stop. En hoe verder valt ook jij alibi voor de boy go fara voor zoeken sportaccommodaties, sportactiviteiten die de boy voor hoor je bezig en kori de voor na verkeerde pad. Ja. Dus de boy zegt persoonlijk, nyanga de boy otaki maar adjanga de mau kon. En dan nyanga skotu de in samenwerking voor de sanidati. Ja. Nou, dat die belangrijk, want inderdaad, dat kan je nieuws en dan voor felicitatie de jongeren. Ik go zo bijna je want dat je vreed om aan de CV bikafi me hali nefi hali ho gita want dat want dat je adekyati jape kaba voor wan gaugi sanito. Ja, yo kita want yo kisa mato. Ja. Yo kisa ma. En ook toe dat de mogan boy den bisa de mo suma boito. Maar den ga wan sani ook toe voor de mongo tegen Albina. Feti toe? Ja. Den to aan tulesi, maar mitaki anga inspecteur Ekor, nee abi inspecteur Oost. Nee, abi aresort dise regio Oost ondo embeheer. Dan yang taki ook ataki de bezig anga den boy. Je zegt anga de service mongo tegen Albina, maar ataki anga den ouders betaki de mi deki de skoto voor Albina anga de ouders betaki pede kom bereik wa overeenkomst. Ik kan de samen na optene pesi mo want ja man verzeker is even ja man verzeker sama taki wan bonde den boya sak bijanga san de baka. Je begrijpt? Maar hoe de bezig hangen ding. Want die minister taki da raad me aan als je advies taki betrekt inspecteur Kia erbij. Maar voor de minister de Guinea advies dat hij dan agent Kia bejaini contact kaba. Want dat wat eerst lezen voor aan de boy fetinya film. Als hij niet tegen na kan dus toe moet terug. Ja, als filmpje op is, ja, kom dat deze. Is deze zaak al in onderzoek? Wordt het al onderzocht? Nee, volgens mij niet. Senekai agent Sedok na in de hoofd voor a politiebureau Mongolia zo. Nemi Senekai nemi bespreking. Nemi achetaki of even sabi voor ascetis aan de PC vechtpartij. Maar hij was daar niet op de hoogte van. Toen heb ik hem alle informaties doorgespeeld. En dan
Den ben de bezig aan Sam dat je maar misschien moeten ze meer gaan vlotten met die zaken, want dit zijn ja toch. Zodra je iets wat melding moet je er direct werk van maken, zodat aan het lopen uit de hand. Want de boy mwanga mo ala day, de vierde stoel, de one do biggie, in a gang, de ponetra, we plakken, de juku den. De staat taki den de totaal verkeerd bezig. Dus even naar je poest dat ze doen. Wij als ouders, wij moeten deze jongens op het rechte pad terugbrengen. Naar voet dus op een juiste passie op. Anogo totaal verkeerd is. Deze jongens kunnen nog tot orde geroepen worden. Ze kunnen nog gevormd worden. Maar dan om een juiste aanpak. En dat met de bezig aan agentie. Waar we een maatschappelijke werkster nodig hebben voor die studeer, voor de sanyape, wat betrekt de erbij voor pak de jongens die ze aan, want de nomo go laten, de boy, alla de boy na voor wie, wat ons hebben voordeel na de boy. De boy kan toon, want sanya maatschappij eten, ono kan libi de meke de go laten, en hoe de bezig aan de boy die ze. Ja, deze, je checken als je coördineert daar optimaal en ook nog minder sportmogelijkheden kan de grondslag die zo toe gedragingen, ja, zo? Ja, maar die zijn dat in tijd sportaccommodaties, sportactiviteiten, alla de sande jij je te een rol de boye voor veel dat is zo hier de janga de stel de go tapa net kaba. De go luku de sansa den ja de buitenlander te doen soms nou een filmpje je stek een filmpje de go we in het echt je begrijpt dus sport die no de optimaal heeft een rol aan de oorzaak dat is zeker wel als sport en ja dat je als sport en als je coördineert daar optimaal, die jongens gaan verloren, die kinderen gaan verloren. Daarna hebben ze dit goed doen. En ik ga averechts aan de jeugd, ja. En dat maakt het fijn dat je begint, maar kan niet breed. Ko allemaal hoop dat je aan het COVID-pandemie, onze drukking de kop in, zodat onderwijs kan vinden optimaal Sibaka kan vinden plaats. Dat de pieke die zich was koro en gedurende de periode die de jasko dat de nabi a gelegenheid voor tappen net halen alle soorten filmpjes van net lukken van de gang doen zij passen omdat dat de bezig gaan onderwijs. Maar aan het moment die de pikken naar ik was, dat de pikken verwaarloosd. Echt wel. Ja. Nou goed, hoe breed voor je dat je tenminste aanpak daarvan deed. Maar voor even terug naar minister voor Justitie en Politie. Hij is ook wonen voor zijn de extra man. Maar hoe dat je pikken zo abba als koto gebouw die jij in die Bushape en ding gebouwen die jape. Want de minister denk je dat je monje kon vrij voor zeker is aan de. Oké, maar jullie even mijn mogie precies aan. Dat anogimi datum, anogimi periode, maar attaque de bezig voor maken een gebouw af. Want voorlopig je taki je so maar a complex sefi. Die de anga bureau anga kanto anga la de woningen die de politiemannen na sani de mo rond af da heer probleem ja taki onabi ko to sai amongo ja so a heer probleem ap o los op. Want de ma o abi de woningen mi denk ik gezinswoningen pe amma kan kiezen afiri, dat nee, dan verhuis ik naar Mungo. Ik krijg een woning daar voor mij en mijn gezin, of voor mijn gezin en ik. Dan kan ik er wonen en dan kan ik er ook werken. Dus, de oude boel, asani samu pasasevi. En, minokan taki, roep aan minister op. Nee, dat kan ik niet zeggen. Want mensen hebben een contact met Taki. Dus, aan de media, je kon roepen op.
taki voor ansani. Maar we stem af en dan tegen taki de bezig en ade haar bezig voor angatoria pe voor make a politisch centrum af. Ja. Wat als maar die bij kwai niet zo lang terug naar Adikito voor sportzaken en minister Isabi Misevia Jonko en voor Mongo. Denk ik dat je de eenzaam aan mij even met taki zo net die taki en toe de sportmogelijkheden dat de sport go behoorlijk achteruit aan Mongo. Sana denk Sandy Kengi Pakisei aan Adikito ja konde fu meke a sport aantrekkelijk want hoe sabi Juliana Dorpveld de boy op mia balla be drukke be simpante zou bespreken want me begrijpt dat je zelfs me af voor sportzaken ja mongo de monzevi nee sportzaken de abede maar aan de mon en dat een super achteruitgang toch ja we achteruitgang maar daarom een midden super blij aan de kant van directeur voor sportzaken, directoraat sportzaken. En ook zo, niet te vergeten, met sportattributen, veel voetballen en volleyballen. Dus moet ik even kijken van mijn mogo, verloot, denk je, de score enzovoort. Maar de bezig voor jij alle velden voor bepaalde terreinen, voor aero, bepaalde terreinen, voor het ministerie, maar de bezig voor Charco in kaart, Zouteveld, naar voor ROS, regionale zaken en sport, regionale ontwikkeling en sport. Ja. En zo toe terreinen die bijvoorbeeld voor een ministerie, zodat ook kan takken, want eigenlijk alle de sportvelden vallen onder directoraat sportzaken. Maar alleen moeten we precies weten van welk ministerie zo'n terrein is, zodat we even met elkaar kunnen praten en dat we al deze terreinen, al deze velden tot één kunnen maken. Dat de kinderen daar gebruik van kunnen maken op een adequate manier. Dat de boy, de kiezen ook sportmaterialen, zodat ze kan bewegen vrij in de middaguren, de bezig zo. En als vriendenkring die de bouw op, dan gaan ze ook meer gevoel hebben van elkaar. Je go figi de zeker mo en dat de nou wanneer kie de zeker because dat dat je de zeker van nodig voor doen aan sport en ook voor etana qua fesi voor koton wan sani anya maatschappij de bezig hangen de zeker alla bakadina. De stimuleer, de stimulans ook dat je de moet doen de beste school, de moet leren de les. Nadat ze klaar zijn met hun huiswerk, 's middags, dan mogen ze gaan voetballen, ze mogen gaan volleyballen, ze mogen gaan basketballen, de mogen slagbal, de mogen doen alles aan die sportzaken die konen mimianga de taki na alla de sandati de kon. En die komen op de gwal bina ook dat wat taki je doe ook aan je district. Dat mooi voor je. Voor die pigosi aan tantoli usap de perikelen rond Stafdorp deze. Ja, want tijdje waar je niks mo zei pasang Stafdorp hoe je PSB giweg voor de PSB ko terug daar PB ton bestuurscentra of centrum beter gezegd. Zij sabi voor Stafdorp voor vertel me. Voor Stafdorp me akaba sabi omdat me akiside zaken zo helder is. Want let ik het al beter en dat blijven we zeggen als we daarop blijven dat we dan in een vicieuze cirkel draaien toe me sabi maar ook zo aan a VP met taki met doan beroep dat we die accent taki make dat werkelijk de onderzoek sana de status voor de osu na Stafdorp meke usabi en mi bigiki Stafdorp mi kine ko taki wa moet terug van ono efisha busje hebaka ik ga daar weer aanpakken maar mi wanta precies en dat moet van grondzaken komen van GBB precies sana status voor de grond anda
voor de Oostwanda. Want eigenlijk, Stafdorp mocht niet weggegeven worden hoor. Bagili, misaliete. Die bij de districtsraadslid. Nu je wat geluid taki, als Stafdorp een boxje voor bombekwaliteit bidouw dode. Dat Suralco wil over tot een opblazen van het Stafdorp. Nu ook op de jongen, de boy, de heren, de op de neem ik wel nu een meeting aan de manager voor Suralco toen der tijd zalig Kingsweg, Glen Kingsweg. Zo wij nu een vergadering. Nee, ik stel haar vraag met Taki, Suralco buiten uit Kabama wina, Suralco Kuala Gudu Tijge, go Gudu Amerika, go Gudu buitenland. Mongo. Die Suralco weet nou wansani jofika ja zo. De Stafdorp, zij de Japon fika je make gebruik van een gemeenschap en omgeving voor Mongo. Een gemeenschap voor Mongo aan de omgeving. Zij de gili voor fika Stafdorp doen make gebruik veel de nodig. Nee, meneer Kingsweg, dat is met taki toen ja bij deze jaren terug. Ja, taki nee, ube taki fasan dat die bepende pezi, maar wat ik heb besluit en aan de bevestigd. En zeg je sabi van atori doen leki kwa in gemeenschap. Nou, taki atori leki ajomu je en Stafdorp wa mu fashion o mu fika in gemeenschap voor mongo. Da anadia fami konde ite dan je mag teke Stafdorp dan go party in sama want amu defa gemeenschap voor mongo. Mongo nya ontbering de sama voor mongo ya. Na de nya ontbering aan Suralco tawan be mu proisi tawan be abi kampu na pe Suralco be mu oko Suralco pude de ala so ontbering de sama nya dat die we fika a Stafdorp ja gemeenschap met a gemeenschap ja bi volleybalvelden ja bi slagbalvelden met ja fika die de mongo tama dat jullie komen te nanda dat je kon dat party als moet teruggedraaid worden zou passa de moet draaien terug naar Palanti voor mongo ja dus me wacht onderzoek af de moet draaien terug af na een centrum moet kwapen een werkcentrum moet kondapen. Ja. En die huizen mogen niet afgegeven worden. Nee, ik ben daar geen voorstander van. En kosten wat het kost, we gaan tot het bittere eind. We fetifiëren, voor de gidding, de moet draaien terug. Kwa na voor Mongwara gemeenschap. Na de ben je ontbering voor Suralco. Na de ben je de boxshit. En halen de boxshit. Tama siki, tama dede. Dat die de pika wan pikin dorp. Meke akonde sama voor Mongo tegemoet. Ja, maar want daar staan niet, je pe, sabi even je tak ik graag erover, deze woning. Hoe zit het daarmee? Want je begrijpt dat ik ex-DC Kenia pan zei dat ik heb informatie qua domino, zo kiezen de stukken dat bepaalde zijn doen aan gebouwde of oude. Hebben de eigenlijk deze woning uit staatsmiddelen, vermoedelijk. Ja. Maar hoe komt het dat je nog je intrekken in jouw oezure? Oké. Bagili, ik kom die antwoord op een vraag dat is. Dat die niet teken over, die afdraag over die niet, na Paramaribo, na Aero Kanto. Ja, kijk taki, maar deze. Ik heb nog een paar, ik heb mijn spullen nog daar, ik heb nog niet ingepakt. Ja, voor je ik pak in het. Ik word ook jarig in september. Dan vraag ik nog een paar weken, zodat ik de ruimte krijg om op te ruimen, om in te pakken. Dat is oké, geen nood. Hoe ben je na eind augustus 2020? Ja, precies. Oké. Mijn libiente contacti december 2020. Neem ik bellen. Neem ik action. We hadden een afspraak. Ja. Wanneer gaat u dan uit de woning?
Ja, taki. Volgens de wet mag ik tot eind februari 2021 in dat huis blijven. Dan pas moet ik verhuizen. Neem taki, oké. Eind februari neem ik belling. Dat is naar mevrouw Kenya Panta. Neem ik belling. Taki, mevrouw, de DC-collega. We hadden een afspraak voor eind februari. Ja, dat is nee hoor, DC. Ik kan u die sleutel niet afgeven hoor. Ik kan het niet afgeven aan u. Want die woning is van een bedrijf. Is van een bedrijf. Ik kan die sleutel niet aan u overhandigen. Als het jouw man ging, die kan also, nou een bedrijf heb je also. Nee, dat is ook zo'n bedrijf heb je. Dan Samuel doen, want nyanga ibe meke afspraak no ye taki want ta ni ma Samuel doen yo sabi yo luku pa mi gwai nyausu eke een burgermoeder yo luku pa mi gwai nyausu ne ta do nya leg ne ra mi yesi ne baka dakti ne mi go onderzoek yo akombo voor water tak aan staatsmiddelen aan met ja hier zo ape om en bij 300.000. De papiera de, alla papiera de. Maar... Nee. Ja. Nee. Nee. Utaki ne, de papiera mi tayengo gifepe. Utaki een rover. Nee. Die wapisten die dan bij interview den de is taki de nare middelen voor oko. En dan de FDC is de efficace schulda baka. Nee, dat is een publiciteit. Nee, Kenya Panza bi DC Kenya Panza abi de kia tikota kia te taki da na door incompetentie voor me. Dus dat want taki di mia sabia woko. Nee, taki de sande ma ena Afrika schulta baka. Nee, lees die Afrika baka ga 600.000 om en bij bijna 700.000. Neem publiceren na mi BIC page. Neem potja pe bij meke ala samati. Akotaki taki na door incompetentie voor me meke me taki bepaalde sanima in Afrika school tabaka. Dus als we in Sanyego, maar laat nog me taki atore heb je FP baka en ODB zang taki deurwaarder moko anya tori. Want alla papira de ja teke staat ja teke money renoveren of zo. Dus kan kota je taki also apena awan bedrijf abien. Fa bedrijf abien. Ja, daarna Tousani. Even het bedrijf hebben dan ammonie volanti gebruik oneigenlijk toch? Dus dan verder onderzoek moet doen daarover toch? Ja toch, en daar kunnen we het niet zo blauw laten. Ja, bedoel ik. Maar ik kan zomaar, isabi bepaalde sani, hij teke piki zo sting. Dus, hoe de bezig. Ja. Oké, goed. Deze, hoe jij denkt, pisitolide. Sowieso wel belangrijk, want na pisitoli voor de jongeren die even tjamongo. En ik heb al jij dat een zekere mate voor grip in tapu. En we hopen dat je inderdaad behoort tot een verleden. Want natuurlijk, mongo bij jij een bepaalde ding aan je verleden ka. En dan ik deze me denk ik dat je iwan de kon bakken. No mooi. Dus dan hoe breed je voor je deze handen? Maar voor zo'n soort bagage, dan mi wan taki ook toe. Anga de ouders, mi wan je roep de op, mi wan je achter de angala lesi peki. Omdat je si pa den boy o de piki wakato, meestal na den boy. Piki boy, mi si den 12 yuan, si den janga telefoon den tapu kwete a mi eja yesi. Den mafu Bernard Dorop. Den mafu Juliana Dorop. Den mafu Mungo Dorop. Santen ala pesi fu Mungo. Mi aksi wanga ala lespeki. Uluku den piki fu pede dia neti. Ten neti tapu meke aboy wasi da luku te fei. Chayudo da godido. Meke den boy ay just start wakahi neti mo. Den boy oton tasani. Mi begi wanga ala lespeki. Mi aksi wanga ala lespeki. Want yeke mama. Mi adenki au suti gifi boy mu komoto wan fana fiti fasi. Mi adenki au suti gifi mu sabitaki. A boy fide fye libilanga atapu kwa me tampu.
A piki na ye genya na ye baiko si gen na ye solu gwen takyan gen. Pe mu gen staff si staff wen. Isabi on te lobby picking na te ye gya yo se opure ye kia ina bon pasi. Tia duan sani ina boto. E fa nga wan tawa duan sani ina lukutaki na piki na ne mo ability. Pia ability pia na aleti mu takya na aleti mu balien. Imu takyan gen na you picking. Masa gadu gie na you warde jape holy you warde da kwekya piki na yote fasi sabi pe piki de na o sama kwa kisi aneti pia piki fide de o mi asapia de a piki de mender yare kete you piki fini piki ni begi uba ngala les piki o teke mo tenfu loku de piki fu a piki di meke ni you warde ne mu opo you mai mu pote na fasi famu de you warde famu opo you o teke o peche ke mamanga dada dan o luku de piki pede de bakadina mofu te biyo apiki mu wasi ka meke luku te fe no de gilasa te fe hok te fe de na te fe pi apiki kan follow belangrijk san meke de piki luku te fe chayuro da de godidon te de yo poda de gwastati bakasitati na fu piki nengi aneti ye begyo mi acto anga la lespeki. Ja, bagili. Ja, een echte burgermoeder, jong, deze. Ja, die putak yang ada. Ja. Nee, ai ook. Oké, goed, deze. Biar tu wan toli ma utaki mo ilanga o kibia dati giwantade dati na mer dufu a sanfu IBS anga transformatie voor des. Maar o kibia giwantade. Ja. Daar wordt aki daarover. Goed, succes anga woko, zolang we aan de contact. Oké, zeker. Alright, bye. You. Ja. Dat ben deze Olivia Domini, burgermoeder voor Marowijnen Zuidwest. En inderdaad, attack ik wama komoto nyati. Zeker voor takanga de ouders voor de piki. En na belangrijk zijn, ik mino denk dat ik wasma kan neem adisi kwalijk daarover. Omdat inderdaad a eerste verantwoording voor een picking naar de ouders. Hoe je vaak a kaide ma in de mond, maar de pa ook toe moet ik de verantwoording isabi na a stukje. Als aan die no mufika de ma wan. Dus dat wil ik wel erbij toevoegen. Kintaki anga bagili. Hallo. I go safi big man. Wala mo to kintaki pa de se mo taki da de. Sani ya we lobby. De falar de uma be de ingresa que anga de pique fade de takia papa da biogo ma na de ganso ma takia foi pu ati ya pique ne ye no bagiri bi ye taki pai takia tani pu ibe ya bala bagiri wasani pasa anga wa mo pro da ja foto ya itang strom gue ne dia strom kombaka nya bo ala de tani pa mo pro ai nya utwin nya mo pro me kuma rapport nya chengo gi ABS ni nya chengo ABS ne ABS tenta ki okay abum yo ko luku ne luku ta ka me ka rapport ni de tay mo pro ta ki baka po wiki dan awie wan tani pode aja pro luku te hasta ke nyi jagwade bagili ne tay ja pro ta ki na wan tani de na uye pien apro e tas bon tu radio pien bon wan freezer tiembo en teife o me dine kata ale sa fro boa nyau twin ne jago nya fro ta ki noiti kwa papira jugi mia da famio du nya fro ta ta no so kwa yo smio boa feipe ne ne ta ki isa go pei wani wisha feipe wan go fe aso mar go pei wani bagile fro na bi nya ta ke na bi man mane wo wan fro waspa je nwa iri bi ma de no wo ko bonda sana fa ni bagile IDF adianya watake fu yetu sani bon te me que un rapport ya strom gwe de juka ngene to de juka ngene ta nyape ya strom gwe tinyu bay forbel da yeski tempo tide anga yu ja strom kombaka yeski tempo te en a fraudu de sande en de work ala taki na astrom de bom ya presan van auto a probabiga problem no maar dat nou bayenge we doe het na Kotimofu. Je beweert dat EBS bevestigt dat jij kon door stroomonderbreking dat desambon. Loco, amo vrouw ko foi minha lá de Sanichin. Nee, even dat dan vind ik het wel gek dat EBS aan schadevergoeding. A vrouw ko foi mi de Sani, amo vrouw ko foi mi.
Pai me takia. Ana takina ni sebi wa kusha chanya ko ini. Emi lupa en van vrouw. Nee, maar samen actie na bevestiging die EBS komt met een doefje rapport. Natuurlijk, mensen samen met een rapport en dan EBS ook met een rapport sowieso voelen dat ik sang na een reden met deze aan bon. If I kon door a stroomschommeling of sang voor EBS, dan me go vanuit dat je EBS moet voldoen aan schadevergoeding. Moet doen iets op de bagel na stroom voor. Ja, nee, maar ik kan de om een ta oorzaken hoor. Dus dat je moet onderzoeken. Bokrai maar tani ai passa fo tele sama sani bonto ABS na iwani bai sani kideng bagira sani ai passa fo yeno ko pika pistola beta ma ota kengo do wanta problema passa bagi dar me que se pocha ya directeur gue poti mi ka telefone ma hati mi do ko se bebe wa mo pro bagiri a mo pro emeisha chuanga no no a 60 mo emeisha igo no itu ande emeisha gondo sukete masa ko passa na takia no wanya waniko ago me ko ID card emeisha na bro ko pono go me ka ID card bagiri en a meisje, no lanti dus na ere amma ke moni ala yu pa yago mi ka ita jampo ya ka ita pa koda den taki machine na iwoko bagiri afro bel mi te mi fiato mi taki noite taki mi abuta kanga bagiri mi peki an ale peki ti bela directeur ti yene sana problema bro ko na taki amo pro me ka ID card ma a machine no na iwoko en a mo no pandam a me no ko me ka ta ka ita pa guardata a me ka taki ai ti pen ti adidong embaka embe no amma teve no safamu do age que amma siki ya amma telefone taki tuet ka tangi bagiri me do fia yu media tá que fi foi bela directora amne te que dama me show de deposi da no yo wan lo me que moiti a me no foi me que na ta que tone a ID card ta que machine were jablo kono amma ta que pai moni gona da tia me chai pai gona mo so yo na tubar que sere so yo na dibar que ta que na bia moni mo ata que de se fu da minha doing pia you tá que ei bela director da extra problema e kwa problema na bro kwa tá que a posição ID card tem me que de me que a foto me que a da tá caita me que você que da tá cara me que eu sanyo passa anga o na sistema ego kaba a me cham no guarda taite da tamada eta que me que da ontem abe go me que caita want a directeur beta que binnen 30 dagen de 30 dagen de passa a passa bagri no me que ana coda dentro aqui a coda dentro aqui a machine mufe kijk maar machine na iwoko. Oké, even uw studiegegevens gimme later op de dag, dan kunnen we kijken sang ukadong. Bika anatoye take ye atasama tete da ode ai poti alipe si bagi de kama alipe sama molibi alibi. Wande de sama ya po alibi walijangi. Alibi sama eke gide de sama. De taki de sama eke ma kawes ni ewe taki. Ye, dus kan tangi nyo apiap te dal de sani kongi padama. Ya uduan pasti dama. Okay. Bagiri, que last one you want a protest de mayato. De mana politik san DP. Na politik san DP lupa san sama ya taki bagiri. Nya de insangi era. Pirkan. Asani jataki. Amano amantaki san president ma tuanda ya kone mana sudah presidente ebo ya asan. Ya asan. Ya pues. Akidio. Ja, geen decision. Ja, maar dat is pure rommel. Ja, maar itaki lau tani. Amataki amanga NDP di changa dati ama itaki lau tani. De mangi ka fe be ga ne ta ku de na be. If de mai were de to, aku we bo para kere da ka bayar. De mamu janga lau tani. Wanga de mai wok mai nice, de mai show nice water da ro mi kan ta ko ba minister bu tolia. Me ke upa chengi de sama bia. Bikama te mi wambu nyu taki. Como go poti de ne. Ko de kafe no am pisi doti bala me ke ba ke sama mugoye na sanya ne ki de sama to manje nya usunia ange mayange pai I want to sanya ne ka po se ka tari na pasi ye ba kraita manje ni kamba de mai na ija de jamal sai pata ni ta kamba de no kan to pagi no mami ta ke sanya ke fa de so to bagi na feiti sama ita nya usuini tawa na força la musibi yanga yuman apata panta ime de pa duro e pita ba ko la ita pa no kamba agiri te com a bodeira, vibrada. Ela was. Blijft vibrada. Yes. Goed, dat we dit doen, altijd op een eigen manier. Dat is goed. Nou, Pirkan, die man zegt een paar dingen die gewoon onderstreept kunnen worden als rommels. Omdat, even a president, president hebben een aantal verantwoordelijkheden.
En de verantwoordelijkheden die we go vanuit die pres, het ik verantwoord toe. En we hebben vaker gehoord over hoe goed deze twee mannen kunnen samenwerken. In die zin dat je de mij begrijpt, deze Evi. Tuurlijk, VP zei Abi altijd een idee voor dat je maar de leider ook toe, voor dat je maar de VP ook toe. Maar altijd aan mij delen ideeën en denkwijze aan haar president en de mij vinden we een middenweg. Dat nee. Ojo mensen niet adju kataki vanuit gadu vanuit die VP jape dat kan je zijn bemo erg. Ik ga beginnen a toli voor surfen en gaan dan in kan leg me uit de rommel die pier kan je verkondigen. Ik na alla zo toe geweldige boenzani preswani do en na VP poliasan. Oh mensen niet die vanuit ibiotaki die initieer vanuit de president die ikataki a gemeenschap no tampu tabaka de zani. Isabi en omele isi de man ko begi pardon voor de zani die initieer vanuit a president. Dat je no kataki na vice-president do. De man ik kon een idee VP ik kon een idee om dat man een leider ook toe als wij hoor de mais doeke to bigi man de man kengi pakje say zou de voordelen ja kon de zou bunge a gemeenschap dus dat wat Pier kan zeggen, mekamans don gang en tolly, het is pure rommel gewoon. Ja, maar maak je mening, maar we kunnen niks anders daaruit vinden dan gewoon te concluderen dat, even mij dat ik aan de, dat gewoon rommel. Ja, voor de president heeft dat na gezamenlijk de mij trekken op VP dat hij ook toe. Dan kan te zogenaamd, ik is aan Nijgoboen, dan aan VP, maar jij goboen dan aan pres. Nee, ala, dit doet man de verantwoordelijk, ja, konde. Te vaak genoeg, de man kon voeten aan persconferentie, ja. Also VP, actie, een geduld van samenleving, een goede weg die de man, de zand die de man is meer uit, omdat de man, je dat de man doet toch. Is habi? Dus, Olibi Pier kan, Oesabama intussen. Dus, van man, EPM politiek. De man biotaki is je goed recht voor PMI politiek. Ja, daarom kan man PMI politiek gewoon naar mij takinsani. Maar wij hebben geen boodschap daaraan. Omdat we Oesabi akintaki, Oesabi taki na pure rommel, jape. Dan de zo taki de une focus stap ding. Dan kan man PMI politiek. Dat is gewoon politiek. En natuurlijk ben je vrij in voor naki politicus naar zo nu en dan. Dat je naki politicus naar. Maar voor de toebigi man, ik geef altijd en hoe ze even dat voor de toeman de man voest dan de sevi. Ja, en voest dan taki, akantaki, VP, Owani, Dizzy. Maar amang abi voor die rekening ook toe aan haar president. Zo ook toe aan president heeft abi voor die rekening. Allee, je hebt beleid voor abo boezap, dat je abo pabuan tanga beleid jij go aba achterstand van binnenland voor doe desani. Daar kan dat je pres kan de bij een tang prioriteit kan de bijvoorbeeld ja no deze amie give een voorbeeld dat kan je bij poti adati tapu prioriteit nummer 3 neerlijst. Maar abo abia 1. Dat de man vinden een middenweg toch dat je oké no broeia ibia 3 mi abia 1 of zang koopotje kwa 2. Aso de mai wo correct de mai verstaan is even. Ik begrijp, als aan je de. De man wil dat je san naar geven en nemen. En als we zo met elkaar kunnen werken, dan uiteindelijk we komen te jij. Ja, en natuurlijk, atolifu CBB aan mevrouw, doe het gegevens, informatie en dan zullen we dat verder moeten checken. En ja, natuurlijk. Hoe weet ik atolifu ADC, deze amongo dan hoe je want to mooi sani natuurlijk onderhouden voor de gebieden niet alleen Mungo hoor, maar zeker in Paramaribo ook toe. Dat je leest de mango over tot deze. We zijn blij voor je taki onder andere ook toe tegen abari aannemers die aan de regering vinden we een pissie tegen abari herschikking. Want luku natuurlijk we kosi Noor Mohammed hoe maar koshaman. Omdat we vinden dat je pessimu onderhouden, maar wan veget dat je ook toe een aantal struikelblokken. Maar midi pissi met defu mandu bepaalde sani. Omdat if je die openbaar groen
dan tenminste in mawo kwanga de maar de savi onderhoud bepaalde belangrijke patiënten. Ja, kon die kabusi de gewoon. Je begrijpt, maar natuurlijk op een gegeven moment de herschikking kon, ik heb alleen bereik over instemming aan de aannemers, ja zo, dan bijvoorbeeld aan museka, dus om een passie die de man bij kutu voor de sma die na meke, dat de passie moment zeker, de passie moment die zeker dat de tenje koya, dan uno wanita ki pacifica di tamboko boko, maar u iti doti, a doti, bijna kataki galanti kafenja doti gratis toch. Dan if una overeenkomst tekenen aan de man die maar ik teki adoti aan een pesi pegalanti abi beschikking daarover dan de man ook tapping en de man is zo goed aki de passie de rijbaar. En niet alle resorten, te doen in de districten even je hebt de problemen de. En dan heb je ook andere saniluku de olo de passie. Men passie de gewoon aan olo je acties even wegen autoriteiten doen. Los voor de olo de passie. Te luku de verkeersborden. Ook toen me vind dat je nou een goede samenwerking dit tussen Skotu en saniluku. Jij ja verkeersveiligheidsmaand. En dan zijn jij onder aandacht voor amoxie toe. Maar een verantwoord toe voor wegen autoriteit openbare werken. Uno kijkt dat je aan verkeersveiligheidsman. Natuurlijk kunnen we de mensen op het hart drukken. Voet jij de civiletje in je verkeer. Maar een verkeerbord, busi tapa hi bord in, isha bord. Dan ergens moeten we niet meer praten over verkeersveiligheidsman. Want zelf in je mond, die we geven zoveel aandacht naar verkeer. Niet eens de borden, we go king potty, zodat dat smaakt. Die nemen deel naar verkeer. De borden ook toe die de onderdeel voor orde naar verkeer. Dat is te zien. Dus dan kunnen we niet praten over een veilig verkeer. En voor de Soto-Sania, dit idee aan de dag, het is een probleem. Ziet de politie dat niet? Ziet openbare werken dat niet? Ziet die afdeling verkeer? Ja, de Naisheng. Dus, zo boemvoer aan die we vinden dat je de man wordt qua de Sani. En die instituten moeten die dingen gewoon doen. Hoe kan je passie? Mi laat passie. Die zijn straat van Burenstraat tegen Kaya a Dr. Sophie Redmondstraat Petouche ibe jape. Gewoon olo de na tapu kwape hè. Jaren daga olo de jape. En miaki bon omdat is de mi gwenya olo ape. Apiki poti wagi fum da me gweni olo onte fu go buy on the deal na you ya. Je de weri toch te gwenya olo zo onverwacht. Ik begrijp, abi door dat je mi beka saka gwanya olo. Maar de mam lukwa na de san dat dito. Rust en vrede straat dat die meke wat taki niks over. Ik begrijp. En zo heb je een aantal wegen die de mam luku en een aantal zaken die musolugu ja a veilig verkeer. Dus dat die als even galant. Natuurlijk wat je verantwoordelijkheid ook toe. Die je moet leggen aan de dag. Voor zo'n dat je verkeerde veilig. Want een verkeersongeval is die aan voorwagi. Als ik het goed heb aan geen tabbo. Het is niet goed te noemen. Vermoedens de taki. Of de man bij doen. Hoe zou je een haal in. No? Een premie of sarawagi. Dat is niet goed. Want de man. Taki de san de vaker. Fu chayu se filetje in je verkeer. Fu no dingi de go baka stuur. Fu teabi ina reibo is je go baka stuur. Dus die dingen moeten we gewoon tot ons nemen en goed begrijpen dat je de san de ino moet doen. Ik heb verantwoordelijke persoon. Ja? 13 minuten na 2 uur. Ja, natuurlijk. Ik had dat bericht mee 8788547. Hoe gaat dan VP? Hoogaard nou aan? Hoe zou je het zeggen? Hoogaard lobby de ei niet aanzien. Ja? Omdat soms gaat het niet eens om de persoon. Want ama hoogie die ik on tanki regeren leiden. Denk je dat je bent beginnen en sevi? Maar hij vrij voet dat je la sa wanyang e mofu. Maar ben beginnen en sevi. Ik ben action sevi voor NLA. Want alla de san die hij vertel. Hoogaard ik ondien petitie in
voor die zijn dati je oké, mooi waar vaccinatie en ala zo toe san die ei leg uit. Maar ook toen maar je bali taki aan wani IMF, maar action sabe taki ai niet 2015-16. Dat is smiley. Dus Hoogaard eigenlijk nooit en te nimmer aben taki smiley. Hogi na laatste manja rij die bem op en moven ego taki regeren lei. Alhoewel maar de vrij voor taki sani. Maar me bedoel van taki. Je na precies een man die even dat je bali taki de man hora voer man. Terwijl je na voer man. Wat als we Hoogaard onder een vergrootglas moeten praten? Zetten, sorry. Dan maar de ama ik ben schuldig. Nou, zei dat ik de kind kan bagili hallo. Dat is 8788878847. Alsjeblieft. Oké. Zeg maar, waanzinnig bericht. Kan je een minuut nog dit zo voldoende? Dat mag. Ai. Je begrijpt me? Dus Hogi moet de laatste. Zij de meke desmalasi zoveel vertrouwen aan je Hogi. Omdat je ook niet de waarheid spreekt. Begrijp je? Moet ik je dat uitleggen? Nee, dan leg ik je het uit. Het is geen probleem. We verwachten wat mij Hogi Ida CLO. We hebben hoeveel duizenden ambtenaren. Dan om mijn stem op Hogi. Minder dan 800 mannen. Waarom? Vraag jezelf waarom. Je bent gewoon niet te vertrouwen. Dus man vertrouwen aan je. En het is man vertrouwen aan je. Dat wat taki. Je bent vijand van de waarheid. Sorry. Je begrijpt. Dus Hogi moet de laatste. Maar we kennen Hoogaard. We kennen Hoogaard al een tijdje. Dat maar ewan de en aanzien. Van maar jawan persi. Amai wani. Den spotlights. Den man. Dus dat hij daar gaat en een kick van wil maken. Dus dat is gewoon Hogi op zijn best hoor mensen. Dus hoe nou wil je weten aan Hogi en die dat ja zo Hogi de kabane tan zo neem ik eens maar aan vertrouwen en jamamo. Isabi. En dat je van regelrecht Hogi taki op morgen tama ama uroyer mesken aan ala de tamang. Afian koi kai gongs maar dit allemaal Daniel ook toen naar Daniel te kijken maar Hogi weet bliksems goed. Hogi weet bliksems goed zijn rechtertijden. Maar dan nog een mataki amau hori wan vergadering van de ledenraad of van mijn karasan na CLO. Dat je maar royer de man. Mama be royer de man de rechter teka maar op de vinger dat je Hogi. Jij hebt die bevoegdheid niet. Maar zo hardhorend als een kind. Hogi de dan Tamara 25 augustus. Amang eholi vergadering van de ledenraad of van de Maika Asani. Maar dan gewoon om in de schijnwerpers te zitten horen. Maar hij weet bliksems goed dat hij dat niet mag en dat de rechter dat gaat terugdraaien. Maar toch ga je het doen. Dus Hogi het aki regeren lei. Hogi na eerste man die u kapoti onder een nummer de. Want zeker u kan daiwa aantal zania die u kan concluderen of stel vast beter te zeggen dat je Hogi na tumofugoni. Unoman vertrouw, unoman rekent op Hogi. Want de afgelopen jaren Hogi heeft de ambtenaren laten vallen als een baksteen. Faisi asani tangi de ambtenaren ya tjo arki de manke meskena inderdaad de mangi wa nyafatori tjo arki afiankoi de mangi wa nyafatori. I begrijp. Hogi heeft die ambtenaren als een baksteen laten vallen. Dus hij moet zijn mond wel dicht houden te hem over vertellen dat hij regeren leang die dat. Nee, Hogi, jij bent eigenlijk de eerste man. Je kapot onder een nummer dat hij. Isabi die Hogi be takisana ma lezi ya na IMF ungoya sawani. Nee, die de na maar de wan de fu IMF taki unongwa IMF na bakrabasi na ngaumeso.
Zuma hoge denke lau. Sama denke lau. Sama maar denke lau eigenlijk. Sama. Utagi mi sama hoger denki elau. Dus olibi hoog hier. Olibi man, meka man gen show. Meka man boek denk ik. 19 minuten na 2 uur. En atoli ook toe van vorige week vrijdag voor den lesma die bij abiwang overlijdensgeval na Akonde Bernard dorp. En natuurlijk, alasama die abiwang overlijdensgeval, dan wil je zoveel als mogelijk Iwan Gi asama vi alaste eer en op een zodanige wijze dat hij zegt dat ai boy mi jasma voor mi waardig afscheid van sama alas sang bij de eindelijk verbogen. Natuurlijk hoe condoleerde naam bestaande dit. Maar wat aan vinden plaats op eerste instantie als aan jij kwad door alsof deze man voor Bernard dorp protesteert tegen gang van zaken in het land. Dan vicepresident bij Kopassa de Tapuagi voor vicepresident. Maar naderhand toe begrijpt dat hij go daarover. Het ging meer over. Dus maar bij Dainuan stoet. Ik go richting een begrafenis. Of een begraafplaats beter gezegd. En op een gegeven moment is maar kies je gevoel. Dat je zo ik even als kiwi. Dat eigenlijk je verlengt voorrang aan stoet. Die ego richting begraafplaats. Maar ik denk dat je een stukje misverstand ontstaat. Natuurlijk je begrijpt aan gevoelens voor de sama. Dat je op zo'n moment dat ding, ik kon op een openbare weg. Ik heb het verteld, maar bij JPC, die aan dat de kon op een openbare weg kaba. En dan door aan negeren voor ding, dan dat hij nou woko shootja ding, dat hij nou komt boem over. Maar wat ik jammer vind, nadat hij, ondanks een miscommunicatie, mi een potje onder miscommunicatie, omdat een politieman begeleid een delegatie, minosafu na vicepresident wan beetje of de tama beetje baka ik kon gelijk ook toe aansluitend. Dan je ziet dat je als koud man ik go door ondanks als stoet jaisi, want om die vicepresident, want waar het bij mij om gaat, na dat allerlei beschuldigingen naar die vicepresident toe dat hij ja mana respectigi ingi mana respectigi de danga die zie dat hij. Ik vind dat onnodig. Toch? Omdat even een vicepresident jij nu aan stoet als koutu man. Sang elei aan stoet tapa moment de, tapa brom. Na man, ik gi eigenlijk een standaard aan. Van man, dit tapu aan tempo de wagine, baka tapu aan tempo de mij rij ook toe. Ik begrijp van man, si wan san ja man break. Dit ama volg lugu sana aride de ma o break toe de ma na o passa aan man gue. I begrijp en bijna je want dat je pot die precies op president op een moment de. Ade maar je man. I begrijp. Op dat moment a vicepresident na no ruimte voor die instructie dat je ai uno moet stoppen of sang. Dus vandaar dat ik vind dat je lugu tewe dat je bepaalde zijn. Het is niet goed gebeurd. Ik bedoel, voor Uziwan stoet, dan speki. Dat zeggen we. Maar om die vicepresident te beschuldigen in deze, dan vind dat hij verkeerd. Ja, verkeerd voelt dat die vicepresident na les speki, ja, de vicepresident na les speki in hem zeggen, ala de zo toe onnodige uitlatingen. Dus dat is niet correct. Ik go vanuit dan ja, kan de als koutu man sevi ino man beschuldigen, maar toen kan je maar beverstaan direct sana een situatie, weet je. Maar hij zou als begeleider voor een stoet moeten inschatten en zien dat je, zou je doen, we break even of zang. Dus dat zou een keuze moeten zijn, minosabi, van de man binnen de vak de, van de man handel in die gevallen, ja zo. Isabi maar om die vicepresident te beschuldigen dat hij analist dat klopt niet. En
natuurlijk, je luku bepaalde zijn die demang kong in media. Natuurlijk, je vraag je even af, maar zou je niet die vraag duidelijk moeten stellen of aangeven van dat je kan je die vicepresident wel beschuldigen. Maar ja, ik ga vanuit dat je teke een microfoon go doen een interview, dan je doet wel oprecht dat maar natuurlijk voel je teke en voel go beklatsen, maar dan laat je bepaalde bewuste dingen weg. Alleen voor als aan kiezen een bepaalde wende. Want wat interview met Lukwanga ding nabestaande, dan hoor je constant de beschuldigingen naar die vicepresident toe, maar geen moment die een verslaggever stel een vraag of iemand mag of kan beschuldigen vicepresident. Die is don en jou die worden begeleid. Ja, of je kan beschuldigen. Dat een moment de. Want awang school begeleid hier kolonne en amade na begeleider van man stop alla die manier baka is stop en is hij ook toe van de man vanuit telu qua video de man vanuit de beveiliging zei je lukum je taki agay de mai lukum piki zo vriend op van taki what's going on. Isabi, dus maar mi denk taki nou een picking een stukje miscommunicatie mi be potje eronder. Dus maar mi abi ala begrip, ik kan het begrijpen. Taki voedes maar kwam stoet na passie en dat je een beetje respect toont, kan ik begrijpen. Maar om die vicepresident te beschuldigen, dat vind ik niet correct. Niet correct omdat op een moment die vicepresident na no invloed na na instructies op een moment die beveiliging. Adetja. 4 voor half 3, dan bericht me 8788547 koeding berichten even zometeen. Tidee dat de man voor 1 tot 6, 1 start tot 6, de man holy de protestmanifestatie en de man no de tevreden. En mi weet dat je vorige gelezen en van genoeg de man is je ke mes doya da metaki san zomaar. Mi tayi dat je de man dati. Die mannen hebben een niet tevreden inborst. En als je met een niet tevreden inborst loopt, alles wat je gaat doen, je zal nooit tevreden zijn. Vandaar dat ik adviseer de man dat die man, usaka ugogo, daus don. En natuurlijk de bond sanko doe bond woko. U denja lijn, u volgopleiding, gides aan de, u doe bond woko, ik fai hoor. Maar we go pe politiek. En als je politiek wil doen, dan ga maar in een politieke partij officieel gaan in die structuren, duidelijk in die structuren. Dan voor mij ben je vrij voor die politiek. Maar je gaat met een niet tevreden inborst naar de regeringstafel om daar te zitten met de regering te praten. Je komt op je taki op 1 staat tot 6. Je de ontevreden. En je go protest bakken. Je de ontevreden tap desma. En hij de ontevreden. Je begrijpt? Maar je gaat ontevreden zijn omdat je niet eerlijk bent. Omdat je hebt een dubbele agenda, dan ga je ontevreden zijn, ja. Omdat no manier begrijpen als aan die wat niet doet. Utaki ja zo, kijk, de ziekenhuizen, alla de ziekenhuizen, maar denk je was ziekenhuis fika, die no wakak wa vice-president. En de man make mooi te konen smaak tegemoet. Alla moe, 6 maanden lang 38 miljoen aan regering om make vrij de ziekenhuizen voor holi als aan nieuw sap, tegen aan no deke famude. Die lichtdagtarieven moeten verhoogd worden zodat de ziekenhuizen kan die, ik heb hem die. De man is don aan tafel, het aan de verzekeringsmaatschappijencommissie SFF, voor de man paai de man bijna, ik had die marktconform, dat land die nave poti tumsi voor money, aini de ziekenhuizen mo. Dat land die abia verantwoord to des man die no man paai en dat de paai giden wel. Maar dat je kai want to zusters aan ayu, ik heb van de man Paul de Edam, dat de man vind want to zusters mee aan a ding. Eko waka. Metaki, if I go aba bepaalde voorzieningen naar de ziekenhuizen of sani, ik van de mij taki kan je soms pleister nijden of
kaigo ta attributen die de maar abi nodig hebben in die ziekenhuizen, dan mogen jullie komen om aandacht daarvoor te vragen. Dan is even ondersteun, want ja, zo met taki taki een integrale aanpak moet vinden plaats jij go aba zorg en niet sana konde. Een goede plan van aanpak moet maken jij go aba zorg en niet sana konde. Dan wil ik die verpleegkundigen ondersteunen, ja. Maar voor kan je den conquest staat die gewoon. Laten we eerlijk zijn. Wie kan dan gewoon? Nou gewoon met elkaar heen. Omdat de omstandigheid zou zijn, is niet een omstandigheid alleen voor die verpleegkundigen. En de wagi de leerkrachten. Maar daarom is breed dat je regering die de mataki de kwam maatregelen. De land die maar over ondersteunen en die ook toe, maar die man breien uit. Dat je zeker de man tikken en om een man ja zo. En je kind dat je actie aandacht geeft van de man je doet aan de man ook toe in een particuliere sector. En de man komt dat je de man kon ook toe dus maar dat tegemoet. En je belastingssfeer. Ja, kan dat ik van de hem zeg je de 100% eens aan las aan die regering of de maatregelen. Maar tenminste is dat je oké. Dat ik kan houden je even aan een hoofd boven water tenminste voor op een bepaald moment pe asanka gomo bete. En dan ga je weer ontevreden zijn op die mensen omdat die mensen niet zijn opgekomen zoals jij dat graag had. Dan ga je echt ontevreden blijven, denk ik. Omdat gewoonweg de man heb je een dubbele agenda als vakbondsmannen. Luku alla de mannen mitegi kaba de man bede aan tapatafa na atafa onderhandel ook toe aan de regering aba sociaal vangnet. En je begrijpt daar een probleem. Je begrijpt. En Edam oteke taki politiek. Me hoop alleen dat Edam me begrijpt en verstand. Sa amai taki. Dus amai taki san die en hij begrijpt en hij verstaan. Want als je zegt dat politiek het land naar de afgrond heeft gebracht, dan ben je ook debet daaraan. Want na politiek die zeker tussen 2015 en 20, dat je met je gewoon aan de afgrond, ja. En nu wil je weer politiek spelen terwijl we de betere kant op kijken, wil jij politiek spelen, Edam. En vandaar dat we roepen constant op, Taki, teke je vakbond ook, doe je vakbond ook, en doe politiek ook, Edam. Nanga salons, nanga Polen, nanga la de tamang. Nanga mevrouw Van Dijk. Ik begrijp. En jullie gaan ontevreden zijn, ja, op die mensen. Het is precies net als die man van Para, die bij kosi desma wanko op desma vrede. Dan vrede desma vrede. Die mensen hebben jullie door dat jullie een dubbele agenda hebben. Zo simpel is dat ding. Ik begrijp. Het is simpel, man. En voor de regering naar Paya AKB op tijd. Ik vind dat we de regering tot orde moeten roepen. Ik kan regering Paya money omdat het gaat om sociaal zwakkeren. En voor deze man beperken en vinden de money op tijd. Voor mijn part mogen we allemaal op straat gaan voor eens dat die van regering wat doet dat. En voor deze man die kiezen AOV nee kiezen op tijd. Maar samen doe je naar politiek WP papa. Kinderen gaan bagen die hallo. Goedemiddag, Ijai in Vaigongai. Ai, go rustig. Reality. Agani ni mi sende to. Le cheke faishi ta ke sambe a politiki sande. E fude be go fu ata sa ni ke fambe a din ferias politika. E fude be go fu politin go bikada una ta sa ye go takili. Utaki wa wani denja wani da kaba. 28. Ma die go sta ti fu kisi en het afroge atanga giwai. Die kan je zien, nou makkelijk zijn ja hebi, maar ja, zijn die bij voor je mensen kaba, als je zo met fietsen, als zijn die me vinden na about voor die, de sama die bij de kaba na pe, kota ki de minister en zo, dat toch ten nooit dat je paai den sama de, maar umutai de, apiki so die be vinden dat den be vinden momi dat nou de we vinden het.
Mokishanga sang denai wo kofien. Damina wa enki wan dene mimi ewo kwange mu pasa la sani. Dati mi fende era. Iye. Mi atakide fufu of sang. Dati mi no sabi bowes. Mi nabi bowes sing. Ma efi be kisikaba. Me ina iwo komo. Da sai dei mo kisimo efi ina iwo ko. Sai dei mo kisimo ni fape mo. Dati watakina ye faya wani puende. Dio komo taso yuanye tu. Fede me ke ina ipuen. Ye fikai. Bada we di de changdo de da we pina igwe mo. Dika pina we pina igwe. Da den dati de fresh hot for asani. Da una itai be makandito. Fade se evide na api. De sabita kia tentanga to. Luku we yeta kia. Fai sa ge wansa madina iwo ko wanshikima. There is on kolu. Sa udwange. Nya atenju dea. Fi wakati achago de da kaba. De sama jasa ma isolugu je we sama je solugu imu gemoni. Ome moni o gandi there is on kolu. De sama de imu gimoni. Ma sama di sudah gusontu dai kisi tu di fo salares. Luku zondu de. Wai chata ni nya me ko be fu. Me ko nya me ko gusontu fu do tu ida is en peipan tu ento. Ma den mi acheke de du dati. En dati ne na problem. Fade go fja stati ya. Mi tawi na uma noite mi ai guastati go aka. Mi defu mi amiosu. A sefi tem takis do mei parte a sefi hundustani parte ya ne mbede nya aba isabe gogo dede do samadi wani takia go waka ne kya go fiengo waka no ya so de tweede is een 20 okay a verschil bigi dikadati pasalanga mata ko sefi mi augo bikam sabi takia be polia fizika ma san di dem seka me kede seka ke pati nkwa pakistan di debe pati teke no ja pati mwete da fa poti sama fai nyang fai libi gomo fa yang de piki fen price opo imbai nyanyai mu pai wagi ga piki fuga ko be ele mi price opo fai edu ade piki san le me luku ade san de me ke vinistemba kanono ko moto gwa ga yana unabi fisima yano a be sabia sani di be passa wa yali tena libata puno sama bedu de sande ade sama de ki sama libata pu chobo igodi kide chako ya fuko kide poti fisana fisi manfu afisi made ya dia sabi fisi sai no we midati fumse wa meke apua sande baka meke winshi fa una ifendense meke sana wan winshi na sama ni meke sana wa khanit sing asana meke de mande khanit fuga yana de puti gira wana ka de sana ere ti category gide de tekeka yo teke de chako baka fuko fisi teke ala fisi chago na fisi wa fuko kide fisi mali batapu meke de luku de sande okay dat is the one take ja dat ben je ook toe een stevige bijdrage. Ja, dus zoals je dit aan dus alles maar ervaring neem vasie en inderdaad dat zo die akkonde op zich no maar dat ik dat akkonde atanga en mi no je de leiders dat ik akkonde notanga alleen de roepen op voor abia geduld voor passa atanga ja en eigenlijk kan wansan die faikataking ina keuze. Ik begrijp tegen je situatie kaba. Je vient, je mag taki mag uit dus moet taki lechti ati. Maar voor passage situatie in passage situatie. Laatst nog ben we samen bij taki. Pe asama no meke echt mee a periode 2000-2005. Maar dat die periode was ook zo'n moeilijke periode bijna. No, maar no be wanneer niks. La je de willy aanpassen tijd. Isabi. Maar op een gegeven moment, hoe stak je? Sani bigi go vanaf 2005. Sani bigi go mo piki somo bete. Easy. Maar na adekati jubi abi. Voor pina passa a 2000-2005 eigenlijk ikataki. Isabi. Maar als zo se vu ma bia dekati ala de san diwe taki na tu den chocho diwe fi no adi fusani ala de san ja tu ma fu na bia dekati no fu seka samu seka bika de san ja efu a vorige regering daarom ik me de eenzanger de man je vindt dat je non taki san voor vorige regering ik mag taki me taki omdat even vorige regering
Alla de san die de mai takia. Na san die bij de op tafel de vorige regering voor te besluiten hoever en doe de san niet. Dan waren we veel verder. Maar de maat doen. En te de maat doen, daar moet je nou. Anders voor verschuiven, baka daarna zeven aan voor kawina. Je begrijpt? Maar wabi voor doen. Luku ik van taki de taki IDB taki sana konde de komende 3 jaar 500 zoveel miljoen aan ondersteunen. En dat zal zorgen voor een wapiki opleving aan je economie. Omdat voor de mouw doen projecten, dan weet je dat we een bepaalde spin-off effect de. En even ondersteunen voor IMF, CFI kon erbij en de banken die de mij verwacht dat die ondersteuning kan komen. Die mannen praten over herschikking voor de schulden. Dat want dat die landje kies zo ademruimte. Even bijvoorbeeld een compromis aan de bereik aan de aannemers dat die we rangschikken zo. We hebben die pijn vanaf vorig jaar en die zien een percentage. Dat want dat die landje die ruimte voor. Even naar sociaal vangnet de maar bekostig no. Fugo micha chanda structuur alibi. Dan dat die isabi dat de ma bi ademruimte dan afanya tamai holy food bij stuk dat je nou wanye money. Maar tees don dat je aan de ma voestau ze heeft dat oké no spam holy pas en sigi dina itakia so je seka ja bi bepaalde ta sani fu seka je zo ding. Bikar kwala de sociale voorzieningen die we takia OV op kinderbijslag mupai na money die opone mupai easy de taki die opai ondersteun ouders sociale gezinnen zwakke gezinnen zwakke huishouden die ondersteun desiko pikinje guasiko lantin fenya monya wan pesi en voor de man zeker zijn zodanig taki defende abiki zo money kan die de bem los af de man verschuift de sande omdat jabi abi taki over 1 2 3 jaar inkomsten se fu akone ka mo bete dat de man fene mo fu meke aan de aannemers aan la de sma die dem pai taki okay usa uli pasen sigiwai problema de te bete ten konda a money de isa gebruiken fu da ya kone da udenki taki da regere duan bunsani to bika adati wa bi fanu du no na yepi de sama adati a regere feti isabi te de mai take ba herschikking gotta ken a desma di pai aletje ke via bi gezin ja en in pai buurman ma money di fende de fi teken go pai buurman wa man bai wan bele sef de yo gwa buurman mo dai taki bier kon snap puja afro no miere ma ko snap bakasi ja isabi buurman luku asoso anataki mi wan pai anataki mi afenya money tum fenya money ma fum gia money a baby voor mijn pamper kaba, a papa kaba, bele alisi no de. Dus, if buurman hoor even gimme, die dena 24, me kies money 28, dan kan die buurman aan money. Inderdaad, hoe betak zo dat je die demio paima, fungia money adang, me man pasa de iago miti 28. Isi, dat buurman e fusta you. Da otaki oké, Thiago, boya demio, holia pasensi. Wisifa ino poi de wan maninge dan iuma eke vangi be pike ke vangi be da is donde audu pen dan je fenyaro emte de ibai de sande dat e fenya money ja go pai buurman dus dat ina te de mai tak ba herschikking voor de schulden dat ja sa regering e pu be vodu ja, ik heb mij taki de man China amo gang schuldeiser no te weta ba de konde na China. Isi dat de man fugos doang a China taki China lukuno so do in de data ya liana 15 miljoen Amerikan dollar uben pai ma una be money wa bi de sociale voorzieningen desma jumu yepi desma nga AOV isabi utaki ondersteunen a zorg ite. Maar dan zei die holy spanjuno amoni de ko pacha en de koma de diali je kono da upai amoni de piki. Isi dus dat is sansan regering probeer voedoe en vandaar dat we akin taki wabi bibi ni de stappen die regering teke fu seka sani alleen nu awan piki so geduld want we see ondo fa de stappen die de teke dat ina o meke ugo si bi weki dan ujaini abetedi wabi fu pasa de suwa wabi fu pasa de bitawa
Beter gezegd. Ja, dus ik denk dat je begrip de om brengen pigi zo meer op vandaar dat u te u taki aba de manje protesteer ja jammer. Wasabi sang hoe moet ik even maar we kunnen niks anders zeggen dan dat na echt politieke motieven na sadene en baka. Isabi. Anderzijds ibio taki de mayoli wang dubbele agenda op na. Maar goed, Koluku Fungalesi wang of toe berichten. Even snel. Goedemiddag, Bagli. Asan de anatu mitante die abi den Peking. Bego do aangifte ja, maar den skoutu nai do den woko a den boy fu santen abiadu. A omo een meisje a feti ya biging. Mi sabi sami taki wan. Mi sefi be bali den taki a meisje ya ochai probleem kon giden. A vrouw fu santen sa abi den boy fu santen nai bali kaba. A de boy fiancé. Fu maide of tenminste a biging. Den skoutu fu mongo nai woko. Wan fu den boy sa de ina feti e libi anga wan den negie fu wan fu den balineng skoutu an mongo de. Nee, de be godu aangifte maar anai du next. Den boy fu santen abidu. Te den okong au anga wagi anya dorop to. If ya tampu bung de naki pocha wanse. Ala so tu du den abi meke den bali den bum fasi. Ba bikami shi eke mo gan problem. Opasa. Voice. Of abagli, I found me fu sami e ye fu den boy fu ma wina. Mi no be sabi asandati. Albina efeti tegen mongo. Mina albina mi meke. Mongo bede un futu pasi. Te ai go aba football. Atende, da mi be abi 17 yali. Ma noiti wan de yu feti. Gaan sama be go angawi, maar den mo gaan wan die be jaini eke speler ook toe, dan na 19 jali, maar nooit wan de wan jugu. Sami etakia na fossi a binnenlandse oorlog. Ja, dus dan, de tende moet herleefbakken. Goedemiddag meneer Gilly. Meneer Gilly, tot nu toe hebben we EBS niet hier gezien. Asrati Fayano Boom, nog steeds heel donker hier. Ja, mi be Gendor Baka en maar we boeien taki de man okone. Dus dat zullen we dat blijven doen. Ik vind het jammer dat EBS ne Pakkastraat verlichting voor deze maar Hana zullen op. Die mensen klagen al een tijdje daarover. Over Bagli, bravo. Na stang voor dank ai kisi voor Belfort, want oming a bobbers abewani stem tapa man bravo egi stemadvies taki na tapu Belfort om stem. Nee, maar Belfort ning eigen glazen amai naki stuk. En me bedoel, luko voor een baby, teken wan pees aan ving en soms die sabi a baby vinding leuk kan dia je wan sanje seke nya sandang. Ay, tanake maar niet, en ik begrijp dat ik anaki jai nakin jabo kwai boko maar voor een ganga sama ike mia. Nee, mio teka telefoon voor mia, futaki temie nakin a geluid te piki moin gimidang. En wansan no de poga bidang, ami zeven nakin boko to. Dus even Belfort amang Etienne Zevia wan fasi dat na in eigen verantwoordelijkheid hebben we al hier gezegd en we vinden van dat Belfort zeker als een gentleman moest gaan staan in die zin taki efu ivene taki 1 apartheid inomang associeer you aan een beleid die apartheid is aan dan gewoon iemand bedankt ik bijvoorbeeld van Misikabadu. Nou, me lees mi kritiek tap Misikabaya zo maar wasan die mi gama respecti vien
Na zeker jama vende die amashi eke va taki. Ja, taki abi door a begrijpt taki NDP stap af voor de ideologische denki voor ding. Ja, maar harik mopo. Amano luku taki ena be fractievoorzitter. Man komt omdat amano ma associëren moma. En voor you eke bel voor. En venet aki no de na partij ze no ja partij discipline zijn no de. Nee, dan mag je uit die partij stappen. Dan mag je die stoel leveren. Dan mag je voor mijn part overal gaan bewegen. Mensen bewegen voor Conga stadion of voor die kritiek of voor make een punt. Daar ben je vrij mee. Maar je zegt veel meer van jezelf als je toch in die partij blijft. Gebruik maken van apartheid. Ja, wat dan onder apartheid paraplu deed. En dan je go schoppen tegen een been voor apartheid en een regering. Dat zegt veel meer van jou als persoon dan voor apartheid. Ja toch? Bagli de man fi apoyebia. VAP ABOP en PSPL nai kon mo dati mi sabi. Nou dan, jou een waarzegger. Gimme a tori. You basi VP bravo takiawani pu Belfort aini ABOP meke apu ma amu sabi taki noitimo ai fene sting aini Paramaribo. Nee, me fene fu Belfort na hole na partij discipline. Ja, zandem tak je kaba dan adi de na partij abi een hoofdbestuur. Het gaat niet eens om VP of hoe zo. Aparte abi een hoofdbestuur zo. Maar natuurlijk if de man even tak man de binnen a orde ite. Dan zeg het man zo of if de man vinden taki de Libia man de ne go jugu aba wanda ga je terugroepen wet moeten toepassen en allerlei zande. Dus aparte abi een strategie. Maar uiteindelijk met taki ja verantwoord toe de een hoofdbestuur van partij aan de partijstructuren. Maar ik zeg het zegt veel meer van jou. Bekijken van daar. Nee, mitaki abusi konde zani di associé de futaki de na busi konde station en gideng tewasani de wegi luku efasani on so tu belang busi konde abia ini fosi de chaya sani dan fu mi bagli no de na zani de mo dan mu waka komo to na associé mi nom kopotim gogo ya do e kotaki san mo bika datina ideologi fu associé cha associé chaya wasani de wegi luku sabi gibusi kone sa betekent gibusi kone dat na voornaamste zani isi die altijd wegi aini wansani di associé chai da fu mi bagi li vende taki mino dena sani de mo da mino mu koya yeto of mi wani associé mu kenyi tong Amerikan sani be je se van praten no to. Gewoon die mi vende taki mino dena sani fa associé de mo da gewoon min taki di kito kuan bi via mino ma associer mi anga denki fa associé mi o suku wan ta pesi fu mi wan mino ma waka enya pasi ja associé waka mo ma ifu mi okoya da mi o de ai taki ai une taki sa fu buskonde ya so no da buskonde sani anga disi dati ya so na upo no ana iwoko da diki to kai mi da so mi taki papa azande na iwoko ya so altijd we giluko te wodu wansani sana belang fu buskonde voornamelijk aini zou betekenen die buskonde omdat ude speciaal ja taki we ondersteunen zijn voor buskonde de zijn voor buskonde we cheiden en nou koya tuurlijk maar gebruik i Engels woorden in Nederlands woorden maar taki go miti de sama voor buskonde ne meke utaki ana wisha sa maka i wan taki ye taki ya a quindi wan taki na lukui wan taki na tobi buskonde na ativiende ya isi dus dat die naar de gedachte en if mi abi wanta denki erover dan ameke mi meke pesi. SDVP abi fu opogwe bika jogi adenese. Nee, jogi het de vrij. Zij de jogi mdia VP se. Mi denk ja hi parlement te besluit dat je de ne go me een voorstel van VP. En dat mag. VP doet een voorstel van de denki taki dembe wani gi antwoord
Maar parlement is nodig. Regering, hij tapje nou, zoveel parlement, regering na zanje taki de. Wie zie regering vinden taki, tamajo ki antwoord, maar parlement eist taki terstond de man kwanga antwoorden of de man give een verklaring. Nee, dat moet de regering dat doen. Dus wat dat betreft, VP voor opogwe, de vrij voor opogwe, om in moverende reden. Maar dat je de jogim denese, nee. Jogi nou verplicht voor je VP, parlement is verplicht voor je VP. Nou, parlement is een standpunt, taki, een model van, de man bewani actie de vragen, en dat de regering piki. Dat is een standpunt voor het parlement. En natuurlijk, de regering heb je ermee, of de regering bij abi graag een model voor de woko. Maar dat is een no-one zijn. Ja, dat is een big deal. En een no-one probleem. Jogi dit na de eens aan VP tegen aba orde aan je parlement. VP na de eens aan orde voor van de man zitten de orde ook toe, maar nee na gast de man biotaki dus. Ja bi voor woko aan orde die a parlement stellen vast. Bagli hide ye pichan da pirkan ekosi yu basi bravo. Mina ye pichan ya so akinta ki wetaki te chan vote wetaki gewoon. En va pirkan jape utaki e vai taki zanfu bravo of sang a romala mai taki. En a man sap taki a romala itaki. Ma a man kan epe mi politik tu lugu te de mai pe de politika so de mai pe de politik. Natuurlijk, je vertel vata, maar die dat maar mi en zo je aki taki. Tere mai fiti afiti de mai fiti to. Chana na manenge futaki taki a vice-presidente badame amineki no. A manenge japeto, da me kia taki to, da me kia taki. Ja? A vice-president verantwoord tu ja bien wo ko ja mwali. Luko ala de ya so we si vice-presidente janda de ma obigang a school tanse project na ba du konde de ma opostrom a Alphonse Dorp volgens mij de ma jaini brokopondo ook toe. Dus de ma begwa a kwama las pe vice-president be de na opening voor wan internet radio a kwama ook toe. Dus papa fuzanine bungi chana bien mofu amaze evyo taki pirkan ne romala itaki da me kama de freina ma microfoon in je studio ad ya sa ma wanya itaki ya ma ipe politiek dus eli ede ngama belangrijk de toemai voesta de zevi en dat hebben we hier aangegeven omdat wie na belang voor buskone we luku na belang voor sana konde we luku die musolugu ja tanki verbetering kongiwi aini a libi diwe libi une luku fu ye pisama of disianga dati nei anada jude bagli usabi sofi winsi safe peidu yu oye pen nei ino sabi sofi mdaele gimi fu peidu ansan foto we taken en cho taki safe peidu vote dat we do voorstel ook toe. Een mooi voorbeeld, zelfs rond de verkiezing. Oké, toen Ronnie Brunswijk nog bij de vice-president deed. En toen bijvoorbeeld als voorzitter voor ABOP, Amabetaki volgens mij bego omasam voor de Haiti. Wij hebben hier gezegd, ja, taki uno de een fasi natuurlijk we begrijpen a voorzitter toen voor ABOP ik politieke leider voor zijn konde e bedoel. Maar utaki ja so taki abio fiti dat akong leggen nader uit. Ja, en die duidelijk aan sabi buskonde te bepaalde sanie taki ama fasi maar ik politieke leider ja man taki zo. En toen zie a VP a voorzitter toen ik politieke leider voor ABOP akong en een bieden voor onschuldiging. Ik heb van een gentleman doe. Je begrijpt? Maar bieden voor onschuldiging. En dan tak ik van hij hoor. En toen hoe zei ik jou kritiek ja zo. Dus
Voor VP of politieke leider, om ik een misstap die we eens. We taki gewoon taki nee apisi de uno de eens angin. Uno vindt taki zo. Maar une taki gewoon voor taki gewoon. We taki mondja kaba dat u voorstel ook toe. Na dati na seka fuzani. Une ko taki san fu taki san ja zo. Nee. Dus dat je no sabi so voor me, wie sabi so voor me, dat je sap taki, uno etaki gewoon kin taki taki, uno de eens aan apisi de. Maar zou denk je moet na zo dat we gaan voorstellen, omdat uno de aan zo voor kraks aan die afda kaba. Maar je taki uno de eens dat we doen een voorstel. En hoe mag, sam kan je een voorbeeld, ja een voorbeeld, maar hoe met taas aan dete, you see, you look taki, bam. Een persoon voor Ronnie Brunswijk, ik teken jou voorstel, Abba. Bijvoorbeeld, toen als aan voor de man bij party-regering onder minister Sambede. Hoe je voorstel, ja, dat je nog de eens aan onder minister Sani. Je know ben je dat, je know volg dat, je ben dat je nog de eens aan onder minister Sani. En toen, hoe zit dat je de man teken dat hij mee aan die overweging, hoe de voorstel toe. Nee man. Verander deze. Dus zo kunnen we doorgaan met zoveel voorbeelden hoor. Hoe de zo gibus konde gisanan. En mitaki altijd zo ke fau sabi futang na AVP. Hoe zat dat een manje aliki? Aye. Efa mano de eens aan wisi ke fau do voorstel. De da maar hoe argumenteer toe. Nou, waar argumenteert dat je no, hoe je een gemeenschap dat je dat je maar die zien aan richting je aan go eke leiders, die zie je aan tjijs aan go kan dat je des man ook begrijpt dat je daar maar leg uit en kan het ja maar leggen nader uit dan begrijpen we de zaak beter. Maar te was aan kwado dat we je opinie en daar zijn we vrij in. En we denken dat je den leiders, ik heb van mij dat is abi AVP persoonlijk, amai holy rekening aan de zande en amai teken de zande mee, dat amai teken de voorstellen de ook toe mee. Want ik had de leider maar, soms in abia direct een overzicht voor Alassani. Maar jabi voor abi een startpunt, jabi voor abi een shi, want denk je dat je een leider, maar soms dat hij ponera zanda je hebt een aantal zijn je kon en aan de hand voor de informatie die je kon erbij. Dan kan dat kies koifi even aan standpunt of oh no me abe oli rekening aan PCD. Isi of kan de wie ik evolutie begrijp dan aan mijn legging se even nader uitvoer hoe kan begrijpen mobu want soms de leider doen zijn al het geval met mij liggen ja de mij even net dat bijvoorbeeld de regering met jepi. Maar omdat me dat aan vorige week aan dat ik niet begrijp zijn regering en probeer voor doen. Look af de resultaat, ja. De man bereiken herschikking. En aan de money die ook komt zo vrij, de ademruimte die de man abi. Aan de money die moest koifigo richting de sociale voorzieningen die de man itakide. En ala de verhoging die de man kent toe. Daarom meke me taki. Ik heb geloof aan die sanemaya edu. Goed, me slide af. Ja, dit is aan Woluku. Begrijp dat je actie na telesuur de mas stoppen aan actie. De bedrijfsactiviteiten zijn genormaliseerd. Vanaf Tamada. De man opbaka. Gewoon normaal voor zijn bibliotheek. Ik zie hoe dat je de man bij jij nu aan staken. Sorry. De partijen moet go om de tafel, voor don taki, kengi pakisi. En natuurlijk de man belega awo koneer janga vice-president betaki. Alassani no kong. Ik heb aan de natuurlijke regering moet je a directie voor telesuur eten. En verder de moet bespreken want een aantal zaken. Maar goed, we houden het hierop. En dan de tamang van nieuwe aflevering, die later rond 5:30, zodat we kiezen aan herhaling van het programma of SD. Ook rond, ik denk nu, of 3:30, we kiezen aan herhaling van Google Saboto. En verder, tamang 11 uur herhaling van het programma.
ATV. Dit is maar een nieuwe aflevering voor Kintaki Bagidi. 99.7 en natuurlijk ook toe dit op 8.5. En ik kan volgen u altijd tapu naar Facebook. Ja, tot morgen. Kintaki Agabagi. A Kintaki dei Kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense.